staat opgesteld in baan 1. In beide banen keuren we op dit moment de 4 tot en met 6-jarige stermerries. En Lieke van Oosterijn, de stermerrie nummer 203. Staat opgesteld in baan 2. De Ulbran keert Tjalle. Fokker-eigenaar, Langhoutbos. Nummer 203 staat opgesteld in baan 2. Maart 2030. De vader is Omer 493 en de moeder is Ildau van Wetterzicht, een sterpreferente merrie van Tjalle. Fokker en eigenaren zijn GG van Dijkhuizen en MG Griffioen uit Vollega. ...220 in baan 2, Mintje van Wetterzicht. Een stermerrie uit de combinatie Omer keer Tjalle.
En in baan 2 staat opgesteld Madame SW, een ster dubbel A-merrie van Omer. De moeder is Yveske LG, een ster sport dubbel A-merrie van Tjarda. De fokker is S. Wind uit Nijenveen en de eigenaren zijn S. Wind uit Nijenveen en G. de Vrieze uit Nijenveen. Nummer 218 staat opgesteld in baan 2. Nummer 206 graag met spoed naar baan 2. We staan op u te wachten. 206 graag naar baan 2.
Volgens mij hebben we in baan 1 de laatste ook voor de jury staan. Dan gaan we zo van deze baan naar baan 1. Gaan we daar ook de volgende groep 4 tot een 6-jarige stermerries op tal zetten. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan Jan Hellings. Ja, dankjewel. Onze eerste groep 4 tot 6-jarige stermerries. Op kop gezet nummer 206. Een paard dat heel goed een trastype staat, veel front daarin heeft. Lange hals, goed gevormde hals ook. En de bouw grootramig is. Ook hoogbenig, goede romprichtingen. Ook voldoende sterk in de verbindingen. Beenwerk is rechtgesteld, ook voldoende hardheid erin. De stap heeft hij goede ruimte, voldoende kracht in de draf. Waardeert hij zich heel goed op. Heeft hij mooi opwaarts, heel lichtvoetig, goede balans erin. Kan ook makkelijk schakelen. Deze wordt gepromoveerd naar kroon. Even correctie, dus hij wordt gepromoveerd naar voorlopig kroon. Dus definitief moet hij nog behalen. Dan gaan we verder met 220. Ook een paard dat rasuitstraling toont, royale voorhand heeft. De bouw evenredig gebouwd is, ook sterke aansluitingen, voldoende lang gelijnd. Beenwerk heeft veel hardheid, ook rechtgesteld, wel iets sabelbenig in de achterbeen. Paard dat heel makkelijk stapt, goede ruimte en tact erin maakt. Ook in de draf heeft hij ruimte, heeft hij ook een goede souplesse en lichtvoetig. Mocht daarbij nog iets meer ruggebruik hebben. Deze merrie wordt ook gepromoveerd naar voorlopig kroon. ...209, ook een merrie met veel rasuitstraling, jeugdige opdruk, mooi gevormde hals erin. Ook hoogbenig en evenredig gebouwd. Wel iets fractiehellend in het kruis. Beenwerk heeft veel hardheid, veel kwaliteit. Ook royale hoeven eronder. Fractie sabelbenig. In de stap is hij actief en taktmatig. In de draf maakt hij veel houding. Heeft hij ook goede ruimte erin. Mocht erbij nog iets meer souplesse tonen. Maar voldoende voor promovering naar voorlopig kroon. Aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel Dick. Wij zijn inderdaad gestart met de rubriek 6H, 4 tot 6-jarige stemmerries. Bij ons op kop geplaatst nummer 255. Dat is een merrie die goed in verhouding staat, ook een edel hoofd heeft, goede halsvorm, goede lengte erin, verticaal gesteld, van een correcte, sterke bovenlijn. Het kruis is goed gelegen met een goede lengte. Beenwerk is hard en droog. De hoeven zijn voldoende royaal. In de stap daar zien we veel activiteit. Achterbeen sluit daarbij goed aan. Laat daar ook een goede taktvaste stap zien. Draf is krachtig. Toont daarin een goede gedragenheid. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon verklaard. Zou de volume van de microfoon iets harder kunnen? Dan nummer 254. Dat is een voldoende evenredig gebouwde merrie met een goede romprichting. Voldoende sprekend in het hoofd. Een wat zware hoofd-halsverbinding. De hals wat horizontaal aangezet. Voldoende sterk in de bovenlijn. Ook een goede kruisligging. De beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ook royale hoeven. De stap is ruim en actief. Die stapt ook makkelijk door het lichaam. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. In draf maken ze voldoende houding. Ook een goede ruimte in het voorbeen. Het achterbeen zou nog iets meer door kunnen treden. Helaas op deze merrie hebben we geconstateerd dat ze een C-lijn heeft. Dus geen promotie tot voorlopig kroon. Nummer 257. Ook een voldoende evenredig gebouwde merrie, voldoende sprekend in het hoofd, een goede lengte in de hals, correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag minder hellend zien. Het beenwerk aan zich heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is vrij sabelbenig. Ook zou wat minder week gecoat kunnen zijn in het achterbeen.
De stap is voldoende ruim, laat daarin ook een goede tact zien. Zou iets krachtiger kunnen stappen. In de draf, daar draaft ze opwaarts, komt ze ook makkelijk in balans door een goede gedragenheid. Maar gezien de kwaliteit beenwerk vandaag geen voorlopig kroon. Dan 259, voldoende langgeleide merrie die iets meer jeugd uit kan stralen. Voor het mooie een iets langer voorbeen kan hebben, wel voldoende sprekend in het hoofd. Correcte bovenlijn, het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, voorbeenstand zou het correcte kunnen zijn. Ook het achterbeen zal minder sabelbenig kunnen. Stap voldoende ruim en voldoende takmatig. Zou daarbij wat meer door het lichaam kunnen stappen, wat meer lossigheid in de bovenlijn kunnen tonen. In draf voldoende krachtig, zou iets ruimer kunnen. Ook hierin zouden we graag zien dat de merrie wat meer lossigheid in de bovenlijn toont. Geen promotie tot voorlopig kroon. Dan 252. Dat is ook een langgeleide merrie die iets op de voorhand gebouwd is. Voldoende sprekend in het hoofd. Al een lange hals die verticaal gesteld is. Ook een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis zou iets minder hellend kunnen zijn. Wel een goede lengte erin. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap, daar zouden we zien dat ze toch wat meer ruimte in het voorbeen maakt. Het achterbeen kan daarbij ook wat meer doortreden. De draf maakt ze in een goede houding. Voldoende krachtig. Daar laat ze ook wel een goede buiging in het achterbeen zien, maar er zou wat meer souplesse kunnen tonen. Ook gezien de stap vandaag geen promotie tot voorlopig kroon. Dan 256. Ook al voldoende in verhouding staande merrie die iets meer jeugd kan uitstralen. Al een voldoende sprekend hoofd heeft met een goede halsvorm. Correcte bovenlijn, kruis zien we graag iets minder hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, voldoende royale hoeven eronder. De stap heeft een goede tact, zou wat meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Het achterbeen sluit wel voldoende aan. In draf dan zien we toch dat ze wat hoog ritme heeft. Zouden we graag wat meer gedragenheid en souplesse willen zien. Dat is geen promotie naar voorlopig kroon. Dankjewel. Ja, nummer 253. Het is wel een royaal gebouwde merrie, lang gelijnd, die hoogbenig is. Het hoofd zou wat sprekender kunnen, wat zware hoofd-halsverbinding. Verder wel een correcte bovenlijn. Kruis goed gelegen met een goede lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zou iets minder sabelbenig kunnen zijn. De stap maakt wel voldoende ruimte. Alleen zouden we graag zien dat ze wat meer tact toont in de stap vandaag. In de draf veel buiging in het achterbeen, ook voldoende krachtig. Maar gezien de stap vandaag geen promotie tot voorlopig kroon. Dankjewel. In baan 1 krijgen we een ereronde met de voorlopige kroonmerrie voorop. En daarachter de mooie 4 tot en met 6-jarige stermerries. Nee, niet 252. En dan gaan we in deze ring ook verder met de volgende rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Even een kleine aanvulling nog. Nummer 255 nodigen we uiteraard graag uit voor het kampioenschap.
Baan 2 staat opgesteld 230. Micha G. van der Rietwaai. Een sterrenmerrie, geboren op 18 juni 2020. De vader is Marcus 491. En de moeder is Jalene van Zeenland. Een sterrenmerrie van Uldrik. Gefokt bij W. van der Veen in Langenzwaag. En in eigendom van H. Hoeks en mevrouw W. van der Veen uit Langenzwaag. Nummer 230 staat opgesteld in baan 2. ...231 staat in baan 2. Romy Utegrachten. Een sterrenmerrie, geboren op 1 februari 2021. De vader is Mathies 504. De moeder is Laukje van de Benninger. Een preferente merrie van Dries. Fokker-eigenaar MHA Schothorst uit Soest. 231 loopt in baan 2. Baan 2 staat 258. Panamera van de Hondshoeve. Een sterrenmerrie uit de combinatie Epke keer Torben. Gefokt bij SA Snellenburg in Grashoek. En in eigendom van Stoeterij Boszorg BV uit Sint-Antonius. Geboren op 17 mei 2021. Nummer 258 staat opgesteld in baan 2. Epke keer Torben.
En de eigenaar is Zomerstaten BV uit Mijnserenland. Geboren op 15 april 2021. Nummer 246 staat opgesteld voor de jury. ...46, 230 en dan 258. 231, 227, 317, 246, 230 en 258. Dan hebben we deze rubriek 6K rondstappen in baan 2, 4 tot en met 6-jarige stermerries. Ring 1, 265. Renske van Tessa, geboren op 12 juni 2021. De vader is Marcus 491. De moeder Tessa Sjoukje, een sterdochter van Wisse 408. Fokker J. van den Ende in Wezep in eigendom bij G.J.J. Boersma en J. Bijlaert in Stegeren. 265, Renske van Tessa, Marcus keer Wisse. De jury is eruit en ik geef het woord aan Jan Hellings. Dan nummer 230, ook een merrie met veel rasuitstraling, edel hoofdje, veel behang.
Veel front erop. De hals kon iets meer bespiering zijn. Dat zien we ook een beetje terug in de bouw. In de bovenlijn kon hij toch wel rijker in de bespiering. Wel voldoende evenredig gebouwd. Beenwerk heeft ook goede hardheid. Kon iets correcter in de voorbeenstanden. Een taktmatige en een vlijtige stap. Een draf ook wel lichtvoetig, maar mocht er toch iets meer op het achterbeen komen. Iets meer balans tonen. Vandaag ook geen promovering voor Kroon. Dan nummer 258. Ook een merrie met goede raasuitstraling, edel hoofdje, goed gevormde hals. Is wel ietsje zwaar aan de hoofd-halsverbinding. De bouw hoogbenig, ook lang gelijnd, wat hellend in het kruis. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook wel heel sabelbenig in het achterbeen, een beetje stijl gekozen in het voorbeen. De stap wel maar ruimte, maar was wat zoekend naar de juiste tak erin. Een draf ook ruimer, maar we missen toch het dragende achterbeen. Had altijd soms ook wat zoekend naar de juiste ritme. Dus vandaag ook geen promovering. Paarden nummer 231 en 227 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dankjewel voor de uitleg van deze groep. 4 tot en met 6-jarige stermerries. Daarvan 3. 202 staat in baan 2. Lise van de Sprong, ster dubbel A-merrie Marcus keer Heinze. Gefokt en in eigendom van A. van Kempen, Elbussen uit Rijkenvoort. Nummer 202 staat opgesteld in baan 2. Goed, dan zijn we hier toe aan het moment dat we van de voorzitter van de jury, Manuel Gasseling, iets horen over deze groep. Ja, dankjewel Henk. Ja, de uitslag van rubriek 6i. We hebben op kop staan nummer 264. 264 is een langgelijnde, evenredig gebouwde merrie met een edelhoofd, met een goede halsvorm, met veel lengte erin, ook wel veel behang. Correcte bovenlijn, het kruis heeft een goede lengte, beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is ook wel recht gesteld. Het achterbeen is iets sauerbenig. Dus de stapel laat een goede takt zien, is ook ruim. En daarbij sluit het achterbeen goed aan. In de draf daar zien we veel balans, een krachtig achterbeen, kan daarbij ook makkelijk schakelen. Deze merrie verklaren wij vandaag voorlopig kroon. Dan nummer 261. Dat is een evenredig gebouwde merrie die een jeugdige opdruk heeft. Goede romprichting, ook een sprekend hoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn. Het kruis heeft ook een goede ligging en een goede lengte. Het beenwerk is hard en droog. Het achterbeen zouden graag wat minder sabelbenig zien. De stap was overwegend wel actief en goed door het lichaam gestapt, maar bleef daar wel wat gespannen in. De draf in een rustig tempo laat ze veel gedragenheid en ook lichtvoetigheid te zien. Deze merrie heeft ook een goede test gelopen. Deze merrie kan daardoor definitief kroon worden verklaard. Dan nummer 262. Dan een hoogbenige merrie met een goede romprichting. Ook een edelhoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn. Kruis zou iets minder hellend kunnen zijn, wel voldoende lengte. Beenwerk is hard en droog. Hoeven zouden iets royaler kunnen, maar wel correct gesteld verder. De stap, goede ruimte, actief. Het achterbeen sluit erbij goed aan. In de draf maakt ze ook een goede ruimte in het voorbeen, voldoende krachtig. Ook deze merrie heeft al een voldoende test gelopen om definitief kroon te worden vandaag. Dan nummer 318. Dat is een grootramige merrie die wel een voldoende beleiding heeft. Ook een voldoende sprekend hoofd. Verticale hals die goede lengte heeft. De lendende partij zou iets sterker aan kunnen sluiten. Het kruis iets minder hellend. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Dan kan de voorbeenstand wel iets correcter zijn.
In stap, daar zien we een goede ruimte, is ook actief, stapt goed door het lichaam. In de draf, daar heeft ze ook een goede ruimte in het voorbeen, voldoende buiging in het achterbeen, blijft daar wel iets op de voorhand. Helaas, deze merrie hebben we ook een C-lijn geconstateerd, dus deze merrie kunnen we niet promoveren tot voorlopig kroon. Dan nummer 265, de merrie die misschien iets gerekt aandoet en iets jeugdiger zou kunnen zijn, al wel een sprekend hoofd heeft, al een voldoende halsvorm, wel een correcte bovenlijn, goed gelegen kruis. Beenwerk is hard en droog. In de stap daar zou ze iets meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Het achterbeen sluit wel voldoende aan, maar zou iets krachtiger kunnen zijn. In de draf ook voldoende ruimte in het voorbeen. Zou daarbij wat meer in verbinding kunnen draven. De bovenlijn iets meer, beter kunnen gebruiken daarin. En mede door de beweging vandaag geen voorlopig kroon. Eigenaren van harte. Dan hadden wij in de baan nog nummer, bij jullie in de catalogus nummer 260. Voor ons hier in de baan 460. Die hebben wij doorverwezen naar de nakeuring. En bij deze rubriek wijzen we de eerste 2 paarden graag aan voor de kampioenskeuring. Dankjewel Manuel Gasseling, mede namens Sabine Zwager en Corrie Terpstra, alle 3 leden van de inspectie van het stamboek, voor je uitleg bij deze rubriek. 264 en 261 zien we dus later vanmiddag terug voor de kampioenskeuring.
Nummer 200 staat opgesteld in baan 2. Keetje van der Brillenhof. Een dubbel A-merrie van Hette als vader. Mevrouw van der Brillenhof. De ster Sport A-merrie van Ulderik is de moeder. De fokker is Willems van de Meeraker uit Hunsel. En de eigenaar is Toeterij Boszorg BV uit Sint-Antonius. Nummer 200 staat opgesteld Keetje van der Brillenhof. Een Hette uit een Ulderik. 4 tot en met 6-jarige stermerries, rubriek 6a. Juryvoorzitter Manuel Gasseling. Ja, dankjewel. Ja, dan de uitslag rubriek 7a. 7 jaar en oudere stemmerries. 2 merries gekeurd, 2 merries in de baan. Dat zijn beide merries die dit jaar een veul hebben gezoogd. Op kop gezet nummer 266. Dat is een wel voldoende langgelijnde, royaal gebouwde merrie. Met een sprekend hoofd, met een goede halsvorm, veel lengte erin. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis is iets hellend, maar wel een goede lengte. Voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook royale hoeven. In stap, daar zien we zet ze het voorbeen goed naar voren weg. Een actieve stap, goede takt erin. In de draf, daar zou ze misschien iets meer oprichting kunnen draven. Maar ze laat wel veel buiging en veel kracht in het achterbeen zien. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroonverklaard. Dan nummer 321. Dat is al een langgelijnde merrie. Iets sprekender in het hoofd kan zijn, een iets zware hoofd-halsverbinding heeft. Verder wel een voldoende halsvorm, wel een sterke bovenlijn. Het kruis is ook iets hellend, wel voldoende van lengte. Het beenwerk zou in totaliteit wat meer kwaliteit kunnen uitstralen. Iets royalere hoeven zou ook niet meer staan. In de stap daar kan het voorbeen wat verder naar voren weggezet worden. Het achterbeen zou wat meer buiging kunnen tonen, wel voldoende takmatig. In de draf daar maakt ze voldoende houding, maar zou het achterbeen wat meer door kunnen treden. Gezien de bewegingsvorm vandaag geen promovatie tot voorlopig kroon. Dankjewel. De Linten. Voorlopig kroon de op kop geplaatste Hester van Verwoude, een jonge omer uit een Duitse moeder. Fokkereigenaar Klaas Bakker te Verwoude in eigendom bij A&M Timmer in Verwoude. En vervolgens Hetty van Bungarten, de omer maal anders. Van Vanessa Bungarten uit Baar Vrijlingen. Geen uitnodiging in deze rubrieken. Dan nummer 207. Merrie die modern gebouwd is, lange lijn, sterke bovenlijn erin heeft, ook een lange kruis, goed een drastype, een verticale hals, fractie zwaar in die hals, mocht ook een hoofd-halsverbinding iets lichter zijn. Beenwerk heeft goede kwaliteit, rechtgesteld, voldoende hoeven. De stap heeft ook goede takt, ruimte, mocht daarbij nog iets meer souplesse tonen, maar de draf ook sterk van achteruit. Een goede balans erin, mocht er bij het voorbeen nog verder uitleggen. Deze merrie wordt ook gepromoveerd naar voorlopig kroon. Dan nummer 201. Ook een sterk gebouwde merrie, lang gelijnd, goede bovenlijn, lang kruis, fractie neerwaarts. Ook een goed contrasttype, royale voorhand erin, veel fronttonend. Een beetje klassieke opdruk, beenwerk, goede kwaliteit, royale hoeven erin, ook rechtgesteld beenwerk. Ook een voldoende stap, met goede ruimte erin en takt.
Een draf ook krachtig vanuit de achterbeen, heel lichtvoetig en ruimte. Deze merrie wordt ook kroon. Dan nummer 202. Merrie die door het vele behang toch wel rasuitstraling heeft. Een besprekend hoofdje. Mocht aan de hals iets meer verticaal en meer kap tonen. En de bouw evenredig gebouwd. Maar de totaliteit mocht hij wat meer langer gelijnd zijn. Beenwerk heeft wel goede hardheid. Kon wat karakter in de voorbeenstand. De stap heeft voldoende ruimte en tact. Mocht erbij iets meer souplesse tonen. De draf is ook voldoende lichtvoetig in ruimte. Kon daarbij nog wat meer dragen vanuit het achterbeen. Deze merrie wordt niet gepromoveerd. De paarden nummer 205 en 200 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dankjewel Jan voor de uitleg van deze rubriek 6a 208. Lopke van de Peesterhoeve. Een stermerrie geboren op 24 april 2019. De vader is Marcus 491. En de moeder is Nienke van der Kleiterp. Een stermerrie uit Norbert. Fokker-eigenaar is J. Eckhart uit Beest. Nummer 208. Lopke van de Peesterhoeve. Marcus keer Norbert. In baan 2. (2:14) staat opgesteld in baan 2. Moed van het Hoge Land. Stermerrie geboren op 18 januari 2020. De vader is Alwin 469. De moeder is Reina van Stal Zadelhof. Een stermerrie uit Pier. De fokker is JWGT Weterings uit Uithuizen. En de eigenaar is Westra Tegelaar uit Sumaar. Nummer 214 staat opgesteld in baan 2. Alwin keer Pier.
213 staat in baan 2. Jitske van de Vierhuizen. Een stermerrie, geboren op 5 juli 2019. De vader is Alwin 469 en de moeder is Oetske S, een stermerrie van Brandes. De fokker is van Zeeburg uit Oldebroek en de eigenaar is Melissa Klaassen uit Dodewaard. Nummer 213. Jitske staat opgesteld voor de jury. Alwin keer Brandes. ...215 staat opgesteld in baan 2. Mette van de Wolwarren. Een ster dubbel A-merrie van Heike. De moeder is Vrouwtje van de Wolwarren. Een kroon dubbel A-merrie van Maurits. Fokker-eigenaar T. Vaastra van de ploeg uit Oudega.
215 staat opgesteld Mette van der Wolwarren, Heike Keer-Maurits in baan 2. Nummer 210 staat opgesteld in baan 2. Klaske van de Lage Landen, een ster dubbel A-merrie. Geboren op 19 april 2019. De vader is Alwin 469 en de moeder is Sitske van de Lage Landen, een stermerrie uit Onne. De fokker is JC van der Lippen en JPANAJ van der Lippen uit Linden. En de eigenaar is JC van der Lippen uit Linden. 210 staat opgesteld in baan 2. Klaske van de Lage Landen in de rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Jaar nou stermerries. Op kop geplaatst nummer 272. Dat is een hoogbenige merrie die goed in verhouding staat. Voldoende sprekend is in het hoofd. Verder een goede halsvorm heeft. Sterke bovenlijn. Het kruis is goed gelegen. Voldoende kwaliteit. Ook royale hoeven eronder. Het voorbeenstand zou iets correcter kunnen. In stap dan zien we veel ruimte. Goed, veel activiteit erin. Ook een goede takt in de stap. In de draf, daar zien we een krachtige draf met een goede buiging in het achterbeen. Heeft ook veel gedragenheid in de draf. Deze merrie verklaren we voorlopig kroon vandaag. Dan nummer 470, voor jullie nummer 270. Dat is een langgelijnde merrie. Voldoende sprekend in het hoofd. Voor het mooie zou ze een iets lichtere hoofd-halsverbinding kunnen hebben. Wel een verticale hals met een goede lengte. Ook wel een correct aangesloten bovenlijn. Goede kruisligging en een goede kruislengte. We hebben voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap ook wel ruim. Het achterbeen sluit goed aan daarbij. We hebben hem net op tal hebben we nog eventjes laten lopen. In ontspanning dan pak ze mooi de ruimte. In de draf dan zien we ook een goed gebruik van het achterbeen, een goede houding erbij. Ook deze merrie voorlopig kroon vandaag. Dan 271, dat is ook een langgelijnde merrie, voldoende sprekend hoofd. Al een lange hals met een correcte bovenlijn. Het kruis zou graag wat minder hellend willen zien.
wel voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap, daar zouden ze wat meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Het achterbeen kan daar ook wat meer aansluiten. In de draf is lichtvoetig, toont ze heel veel gedragenheid, veel balans. Maar gezien de stap vandaag geen voorlopig kroon. Dan 268. Een langgelijnde merrie die iets gerekt aandoet. Wel voldoende sprekend in het hoofd, wel iets lang. Wel een goede halsvorm, veel lengte. Correcte bovenlijn. Het kruis is goed gelegen, ook voldoende lengte daarin. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De voorbeenstand zou graag iets correcter willen zien. De stap is voldoende ruim, zou het achterbeen wat meer aan mogen sluiten. In de draf daar zien we voldoende houding. Dan zouden we graag wat meer ruggebruik, dus we wat meer in verbinding kunnen draven. Voor deze merrie vandaag geen voorlopig kroon. En nummer 269, ook wel een merrie die voldoende in verhouding staat. Voldoende sprekend in het hoofd. Hoofd-halsverbinding zouden we graag iets lichter willen zien. Wel een lange hals met een correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, is goed gelegen. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen is wat rechtgesteld. In de stap daar zien we voldoende ruimte. Want vandaag toch wat moeite om de goede tak te vinden. In de draf daar blijft ze wat op de voorhand. Zou iets meer souplesse willen zien. Geen voorlopig kroon voor deze merrie vandaag. Aan 267. Voldoende evenredig gebouwd. Ook voldoende sprekend in het hoofd. De hoofd-halsverbinding doet erg zwaar aan. Wel een voldoende lange hals. De rug is sterk, iets gedreven op de lendenen. Het kruis heeft veel lengte, wel iets hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Dus de voorbeen is wel wat onderstandig. In de stap daar zien we een goede ruimte en een goede takt. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. De draf, daar blijft ze iets op de voorhand. Wel voldoende buiging in het achterbeen. We zouden graag zien dat ze het achterbeen wat meer doortreedt. Dus geen verhoging naar voorlopig kroon vandaag. Dan gaan we naar baan 2, rubriek 6b. De volgorde is daar 210, 215, 212, 214, 211, 213 en 208. En volgens mij is de jury eruit en dan geef ik de microfoon aan de heer Hellings. Dan gaan we verder met nummer 211. Een merrie die goed in het rastype staat. Veel front toont, ietsjes zwaar aan die hals is. Hoofd is voldoende sprekend. De bouw evenredig gebouwd. Mocht wat hoogbeniger zijn. Beenwerk heeft goede hardheid. Dus is iets onderstandig in de voorbenen. De stap is goede activiteit. Ook goede souplesse erin. En de draf heeft hij ook wel ruimte, maar blijft het toch wat een hoog ritme. Moet hij meer op het achterbeen komen. En iets meer balans tonen. Dus deze merrie wordt niet gepromoveerd. Nummer 213. Een merrie die rijk in trastype heeft. Door royale voorhand, lange hals. Kijkt mooi de wereld in. De bouw ook evenredig gebouwd, dus lang gelijnd. Goede bovenlijn erin. Wat ietsjes hellend in het kruis. Beenwerk ook goede hardheid. Royale hoeven, fractie sabelbenig. De stap wel ruimte, maar mocht hij toch wat meer kracht tonen. Ook een draf wel ook een goede ruimte, maar een beetje een hoog ritme. Moet toch meer balans en meer souplesse tonen. Vandaag geen promovering. Dan nummer 208. Ook een merrie een goed in trastype staat. Lange hals. Mocht erbij iets meer kap hebben. Wel veel behang erop. Ook sprekend hoofd. En de bouw voldoende lang gelijnd. De bovenlijn mocht iets rijker zijn in bespiering. Fractie hellend in het kruis. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Komt nog iets correcter in de voorbeendenstand. De stap is goede ruimte aan takt. Een draf
Maakt hij ook wel ruimer, maar blijft hij een beetje op de voorhand. Mocht hij iets meer dragend hebben en iets meer balans tonen. Vandaag ook geen promovering. 10 staat opgesteld. Metske T. van Sessing, een stermerrie uit Tjebbe, 500. De moeder is Boukje T. van Sessing, een kroon dubbele A-merrie van Epke. De fokker is Tank uit Vragender. En de eigenaar is Monique Amico uit Marum. Metske is geboren op 21 februari 2020. En we zijn inmiddels aangevangen met de rubriek 6C, 4 tot en met 6-jarige stermerries.
tweede ronde wordt hij ook voorgebracht door een Poolse voorbrenger. Pavel. ...203. Ja, dankjewel. Henk. Ja, dat is de uitslag van rubriek 7C. Bij 7 jaar en ouder. Stemmerries. Voor ons staat nummer 273. Merrie met veel front. Met een edel hoofd, een goede halsvorm, veel lengte erin, correcte bovenlijn. Kruis zou iets minder hellend kunnen. Wel een goede kwaliteit in het beenwerk, ook verder correct gesteld. De stap is voldoende ruim en actief. De draf is voldoende krachtig, maakt daarin ook een goede houding. Deze merrie heeft ook een goede test gelopen al. Dus deze merrie wordt vandaag kroon verklaard. Dan nummer 278, een royaal ontwikkelde merrie, ook een hoogbenige merrie. Voldoende sprekend in het hoofd.
Voor het mooie zou ze een iets lichtere hoofd-halsverbinding kunnen hebben. Wel een lange hals die voldoende gevormd is. Ook wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis kan iets minder hellend. Wel een goede kwaliteit beenwerk. Royale hoeven eronder. De stap is ruim, laat een goede takt zien. Achterbeen sluit daarbij ook goed aan. In de draf heeft ze wel een goed gebruik van het achterbeen. Zou er wat meer souplesse in kunnen tonen, maar wel voldoende ruimte in het voorbeen. Ook deze merrie heeft al een voldoende test gelopen om definitief kroon te worden. Dan nummer 276. Voldoende evenredig gebouwde merrie. Een edelhoofd, goede halsvorm. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis heeft ook een goede lengte. Het beenwerk is hard en droog. Voldoende royale hoeven eronder. Voorbeenstand zou iets correcter kunnen. De stap laat ze veel ruimte zien, is ook actief. Voldoende krachtig in de stap. In de draf daar maagse houding. Zou voor het mooie iets meer gedragenheid kunnen tonen. Maar het gecombineerde geheel zorgt dat deze merrie vandaag voorlopig kroon wordt. Dan 274. Een evenredig gebouwde merrie die lang gelijnd is, al een goede romprichting heeft. Ook een edelhoofd met een goede halsvorm. Verder wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis heeft wel een goede ligging, zou iets meer lengte kunnen hebben. Maar ook een goede kwaliteit in het beenwerk met royale hoeven. De stap is ruim, het achterbeen sluit goed aan, laat ook een goede takt zien in de stap. In draf, daar zien we wel een iets hoger ritme, maar wel voldoende ruimte in het voorbeen. Ook deze merrie heeft ook een voldoende test gelopen om vandaag kroon verklaard te worden. Dan nummer 277. Dat is een merrie die iets beknapt aandoet. Wel voldoende in verhouding staat. Al een sprekend hoofd. De hals zou iets meer lengte kunnen hebben. Al een bovenlijn zou iets sterker aan kunnen sluiten. Het kruis wat hellend. Wel voldoende qua lengte. Beenwerk zou in zich heel wat meer kwaliteit kunnen uitstralen. De stap is actief, wel voldoende ruim. Voldoende takmatig. In de draf daar zien we een iets hoger ritme. Er blijft zo iets op de voorhand. In zijn totaliteit vandaag geen promotie naar voorlopig kroon. Dan nummer 275. Dat is een langgelijnde merrie die weer in de romprichting wat opwaarts gebouwd kan zijn. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is wat horizontaal aangezet. De bovenlijn zou wat sterker aan kunnen sluiten. Maar wel een goede kruisligging met een goede lengte erin. Het beenwerk zou wat meer kwaliteit kunnen tonen. Wel voldoende royale hoeven. De stap is ruim. Voldoende actief. In de draf daar zien we wel een goede ruimte. Zou iets meer oprichting kunnen tonen in de draf. Wel voldoende houding. Gezien het totaalbeeld van het exterieur, deze merrie vandaag geen voorlopig kroon. Dan gaan we direct door naar baan 2. Er staat de volgende groep al opgesteld en daarbij geef ik het woord aan Jan Hellings. Ja, dankjewel. We beginnen met paard nummer 222. Paard dat goed in trastype staat, lange hals heeft, voldoende vechting. In baan 2 bij de 4 tot en met 6-jarige stermerries. Voor de jury 319, Kira van de Herdershoeve, Kroon, dubbel A, geboren op 2 maart 2019. De vader is Johannes 484, de moeder Gilda van de Herdershoeve, ster sport en preferent. Moedersvader Stendert 447. Fokker F.N.J. Herder in Wijnjewoude in eigendom bij Sebastian Schiller in Schoiditz. Johannes maal Stendert 319, Kira van de Herdershoeve.
Het woord is aan Manuel Gasteling. Ja, wij zijn begonnen met rubriek 8e. Bij E-merrie in de baan, 4 tot 6-jarige kroonmerrie. Ja, gezien de leeftijd kan ze vandaag verder niet promoveren. Dus ja, altijd mooi om te zien dat de eigenaren de moeite nemen om zijn merrie toch te tonen op de centrale keuring. Nummer 319 heeft een merrie met een hele sierlijke belijning, met een heel goed rastype. Heeft ook veel behang, sprekend hoofd en een goede bovenlijn. Kruis heeft al een goede ligging, voldoende lengte erin. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap vandaag is ja, iets kort en wat gehaast, wel takmatig. In draf daar zien we voldoende ruimte in het voorbeen. Het achterbeen heeft wel buiging, maar zouden wat meer gedragenheid willen zien. Maar in totaliteit een hele mooie kroonmerrie met veel rastype en goed gebouwd. Maar voor een uitnodiging voor het kampioenschap zouden we iets een overtuigende beweging willen zien. Maar dankjewel voor de presentatie. Graag willen wij paarden voor rubriek 6D naar de baan. Rubriek 6D, baan 2, 4 tot en met 6-jarige stermerries. Willen we graag naar baan 2. Uit Sint Maarten en de eigenaar is J.W. van Wessel uit de Zwartebroek. 226 minnen staat opgesteld voor de jury Alwin keer Deutschen.
Dat was alweer de laatste in rubriek 6D. We krijgen de groep in de volgende volgorde binnen. En als eerste 228. 228. U mag binnenkomen. 228, dan krijgen we de nummer 229. 229, 225, 226 en 224. Twee 28, 229. Bouw ook hoogbenig is, ook evenredig gebouwd. En beenwerk goed, veel kwaliteit heeft. Mocht wat meer hoef hebben, royalere hoeven zijn. Paard dat ook taktmatig en ruim stapt. En draf ook goede balans toont, ruimte. Kon daarbij voor het mooie nog iets meer opwaarts gaan. Maar deze promoveert ook naar voorlopig kroon. Dan nummer 225. Ook een merrie met veel statuur, lange hals, verticale hals. Ook voldoende sprekend hoofd en de bouw goede romprichting heeft. Ook lange lijn dus. Het korte, iets hellende kruisje stoort wel daarbij iets. Een beenwerk voldoende kwaliteit heeft, veel hoef heeft, royale hoeven heeft, ook rechtgesteld. Paard dat makkelijk stapt, maar krachtige... Het achterbeen krachtig onder het lichaam plaatsen. Ook in een draf veel houding maken en een goede balans toont. Ook deze merrie wordt gepromoveerd naar voorlopig kroon. De volgende paard is 226. Ook een rassige merrie. Veel behang. De lange hals. Mocht erbij iets meer kap hebben. Hoofd is voldoende spreking. En de bouw is evenredig gebouwd. Ook lang gelijnd, fractie neerwaarts. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Het is ietsjes stijl gecoat van voor en een beweging iets week gecoat van achter. Ook kon iets correcter in de voorbindstand. De stap is hij wel actief, maar heeft hij soms wel moeite voor de goede regelmaat. En de draf heeft hij wel ruimte, voldoende balans. Maar In baan 2, 234, Sanne Wietske, een stermerrie geboren op 16 februari 2021. De vader is Mathies 504 en de moeder is Bieke Wietske, een stermerrie van Alwin. Is gefokt bij H. Mering in Twijzelheide en is in eigendom van H. Kuiper uit Oosterend. Nummer 234 staat opgesteld voor de jury in baan 2, Sanne Wietske, rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Brengen van hun inzichten over deze groep. Ja, dankjewel. Ja, we zijn inmiddels al bij de rubriek 8a. Het zijn de rubriek kroonmerries voor eventuele aanwijzing voor de modelverklaring. Voor ons staat nummer 285. Dat is een langgelijnde merrie die een jeugdige opdruk heeft. Sprekend hoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn.
Ook het kruis is goed gelegen met veel lengte. Laat ook veel kwaliteit in het beenwerk zien. De stap is actief met een goede ruimte. Laat ook een goede tak daarin zien. In de draf zien we veel gedragenheid. Kan daarin ook makkelijk schakelen. Laat veel balans zien. Deze merrie krijgt een aanwijzing voor de modelverklaring. Dan 283. Dat is een evenredige merrie. Evenredig gebouwd met een goede romprichting. Ook een jeugdige opdruk. De merrie heeft ook veel behang. Sprekend hoofd. Goede halsvorm. Correcte bovenlijn. Het kruis is iets hellend, maar wel een goede lengte daarin. De merrie laat ook veel kwaliteit in het beenwerk zien. Is ook recht gesteld. In stap daar zien we een goede ruimte en ook een actieve stap waarbij het achterbeen goed aansluit. In de draf daar maakt ze houding, is ze opwaarts. Voldoende krachtig achterbeengebruik. Ook deze merrie krijgt een aanwijzing voor de modelverklaring. Dan nummer 281. Dat is een grote ramige merrie die lang gelijnd is. Het hoofd kan misschien een fractie spreken, maar wel een goede lange hals met veel behang. Wel een goede romprichting. Ook een correcte bovenlijn. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is ruim, laat ook een goede takt zien. Stapt ook makkelijk door het lichaam. In de draf zien we een goede ruimte. Heeft ook een goed zweefmoment, blijft daarin opwaarts. Ook deze merrie wijzen we graag aan voor de modelverklaring. Dan 279. Het is wel een jeugdige merrie die wel een voldoende romprichting heeft. Zou in zijn totaliteit wat meer rek in het lijf kunnen hebben. Wel een voldoende voorhand, voldoende in het rastype. De bovenlijn zou iets sterker kunnen. Het kruis is wat hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is voldoende ruim en actief. In de draf daar zien we veel zweefmoment, ook wel voldoende gedragenheid. Maar zou wat meer mogelijkheid tot schakelen kunnen hebben. Maar met name op basis van exterieur krijgt deze merrie geen aanwijzing voor de modelverklaring. Dan 282. Een merrie die lang gelijnd is, maar iets opwaartser kan zijn. Wat zwaar is in de hoofd-halsverbinding. Verder wel een goede voorhand heeft. Ook een voldoende sterke bovenlijn. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. Iets sabelbenig gesteld. In de stap daar zou ze iets meer ruimte kunnen maken. Was wel voldoende takmatig. In de draf daar bleef ze vandaag iets op de voorhand. Wel voldoende houding. Zou wat meer gedragenheid kunnen tonen. Maar op basis van het algeheel exterieur krijgt deze merrie geen aanwijzing voor de modelverklaring. Dan 280. Dat is ook wel een royale merrie. Die is in totaliteit wat royaler in de rasuitstraling zou kunnen zijn. De hals heeft veel lengte, is wel wat horizontaal. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis zien we graag iets minder hellend. Het beenwerk mag ook iets meer kwaliteit uitstralen. De stap is ruim en actief. Laat ook een goede tak daarin zien. De draf is ook ruim. Het achterbeen zou iets meer door kunnen treden. Maar gezien het totaal exterieur vandaag geen uitnodiging voor de modelverklaring. Dankjewel voor de presentatie allemaal. Dankjewel Manuel Gasseling voor je uitleg in deze eerste groep kroonmerries. 3 uitnodigingen voor de voorlopige modelverklaring vanmiddag. Veel kwaliteit derhalve in deze groep. En het wordt vanmiddag uiteraard spannend of ze die uitnodiging ook weten om te zetten naar een definitief modelpredicaat. In baan 2 staat nummer 236 opgesteld, Rianne van der Hegeterp. Een ster dubbel A-merrie, geboren op 13 maart 2021. De vader is Auwert 514. ...232 staat opgesteld in baan 2. Rania Zelma 2, een stermerrie, geboren op 6 februari 2021. De vader is Tiemen 503. En de moeder is Selma Renske T, een stermerrie van Tjalke.
Geboren bij stal J. Tonen in Marenkessel en in eigendom van F.A. Knobben uit Nijverdal. Nummer 232 staat opgesteld. Rania Zelma. Timmen keer Tjalke. Nummer 238 staat opgesteld in baan 2, Pleun M. De ster dubbel A-merrie, geboren op 19 maart 2021. De vader is Arend 515 en de moeder is Anke van de Slengenberghoeve. De sterpreferente prestatie merrie van Gjalt. De fokker is J.W. Masman uit Marle en de eigenaar is F. de Jong Commerie uit Damwoude. Nummer 238 staat opgesteld in baan 2. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. ...239 staat opgesteld voor de jury in baan 2. Pandora van de Alfabrink. Een stermerrie geboren op 18 maart 2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Wiemeke van de Alfabrink. Een stamboekmerrie van Epke. Fokker-eigenaar B.A. van Wijnkoop uit Putten. 239 staat opgesteld voor de jury. Auwert keer Epke.
235 staat er opgesteld. Ja, dankjewel. Alweer toegekomen aan rubriek 8b. Weer een rubriek kroonmerries. Voor ons staat nummer 286. Dat is een evenredig gebouwde merrie die een goede rassenstraling heeft, ook een goede romprichting heeft, staat goed in verhouding, sprekend hoofd, goede halsvorm, wel een sterke bovenlijn, ook een correcte kruisligging met veel lengte erin. Beenwerk straalt veel kwaliteit uit. De stap is ruim en actief, laat ook een goede tact zien in de stap. In de draf zien we een goede ruimte, goed gebruik van het achterbeen, maakt een goede houding daarin. Deze merrie krijgt een aanwijzing voor de modelverklaring. Aan 289, ook een langgeleide merrie die goed in verhouding staat. Met ook een sierlijke beleiding met een goede halsvorm, correcte bovenlijn. Goede kwaliteit in het beenwerk met royale hoeven. De stap voldoende ruim en actief en laat ook een goede kracht in het achterbeen zien. De draf, dan zagen we een lichtvoetige draf met een goede gedragenheid. Ook deze merrie wijzen we graag aan voor de modelverklaring. Nee, dat komt in de modelverklaring pas. Alleen de modellen worden uitgenodigd. Ja. En nummer 288, een royale merrie met veel front, lang gelijnd. Ook een fraaie voorhand, correcte bovenlijn. Ook een goede kruisvorm met een goede ligging. Veel lengte erin. Beenwerk is hard en droog, is goed terechtgesteld. De stap voldoende ruim, het achterbeen sluit erbij goed aan. Laat ook een takmatige stap zien. In draf dan maakt ze een goede houding, met een voldoende krachtig achterbeen. Ook deze merrie graag een aanwijzing voor de modelverklaring. Ja, dan 287. Dat is ook wel een voldoende langgelijnde merrie die veel rasuitstraling heeft. In de romprichting zouden we ze graag iets opwaartser gebouwd willen zien. Verder wel een fraaie voorhand heeft. De bovenlijn zouden we graag iets sterker zien. Verder wel een voldoende kruisligging. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ook voldoende krachtig en ruim. Ook in de draf daar zien we wel een voldoende kracht en ook een goede gedragenheid. Voor een aanwijzing zouden we deze merrie iets correcter in het exterieur willen zien. Dan 284, ook voldoende langgelijnd, die ook wat opwaartser gebouwd zou kunnen zijn. Zou ook iets rijker in de rasuitstraling kunnen zijn, iets meer behang kunnen hebben, wat zwaar in de hoofd-halsverbinding. Verder wel een correcte bovenlijn, het kruis is wat hellend, voldoende kwaliteit in het beenwerk, wel royale hoeven eronder. Stap voldoende ruim en actief. In draf daar zou ze toch wat meer tot dragen moeten komen, maar met name deze merrie ook zouden we graag iets correcter in het exterieur willen zien voor een modelverklaring. Bedankt voor de presentatie allemaal. Dan gaan we snel door in baan 2 met rubriek 6e. En die willen we graag in de volgende volgorde binnen hebben. 236, 236, je mag binnenkomen. 239, 235, 233, 234, 237, 232 en 238. Mocht erbij iets meer royalere hoeven hebben. De stap heeft is hij krachtig en ook goede ruimte. En de draf heeft hij veel balans en lichtvoetig. Deze merrie wordt kroon. Dan nummer 235. Merrie die een hele mooie beleiding heeft, ook evenredig gebouwd is. Goed rastype, royale voorhand, goed gevormde hals, ook sprekend hoofd. Beenwerk, ook veel hardheid, veel kwaliteit toont. Ook mocht die iets royaler in hoeven zijn. Paard dat
vlot stapt met een goede takt. Mocht erbij nog iets meer lossigheid tonen. In de draf maakt hij veel houding. Gaat hij mooi opwaarts en is hij lichtvoetig. Deze merrie wordt ook kroon. Dan hebben we paard nummer 239. Dat is een langgelijnde merrie, sterke bovenlijn. Ook goed het rastype, goed gevormde hals, voldoende lengte erin en sprekend hoofd. Beenwerk heeft goede hardheid. Dus is ietsjes sabelbenig, wel correct en rechtgesteld. De stap heeft hij voldoende tact, mocht daarbij nog iets meer ruimte en souplesse tonen. En de draf heeft hij wel die ruimte en is hij lichtvoetig, mooie houding erin, opwaarts en voldoende schakelend vermogen. Deze merrie wordt voorlopig kroon. Dan nummer 233, een grootramige merrie, langgelijnd. Ook fractie neerwaarts, wel goede bovenlijn erin. Ook rastype, veel statuur, lange hals, goed gevormde hals. Hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk heeft hij voldoende hardheid. Kan iets correcter in de achterbeen standen. Wel voldoende hoefte erin. De stap is krachtig en taktmatig. Ook in de draf heeft hij... 294 staat hier voor de jury opgesteld. Femke van het Kemke. Kroon AA, geboren op 13 mei 2017. De vader is Omer 493. De moeder Reisa van Frieduwig, een sterdochter van Anton 343. Fokker-eigenaar M.J. Friese in Nede. De combinatie Omer maal Anton 294. Femke van het Kemke. ...243 Riemke van de Alderried. Stermerrie geboren op 26 maart 2021. De vader is Marcus 491. En de moeder is Frieske Dame, een Kroon Sport A-merrie van Johannes. Gefokt door R.N.G. Lemstra uit Kolm en in eigendom van N. Lemstra en AMGJG Kuppens uit Eastermar. Nummer 243 staat opgesteld in baan 2. Rubriek 6F.
Ja. Ja, dan is het nou van de schaatsen, dus de schaatsen die dat die ja. Oh, dat is toch echt waar.
Ja, dat hoor ik wel. Maar waar ben je nou? Oké. Nou, ik vang die wel even op. Ja, is goed. Bij de BM langs of bij de auto's langs? Ja, oké. Ja, oké. Dit is Jelmer. Jelmer wil hartstikke op de trailer. Ja. Onnig is even mooi. Op kop hebben we staan nummer 293. Dat is een merrie die hoogbenig is, lang gelijnd is. Zo op stand ook veel statuur toont met een fraaie voorhand. En een sterke bovenlijn. Het kruis is misschien iets hellend, maar wel voldoende lengte. Het heeft een goede kwaliteit in het beenwerk, ook rechtgesteld. De stap is ruim, laat een goede tact zien. Voldoende krachtig in de stap. De draf is opwaarts, goed gebruik van het achterbeen, makkelijk in balans. Deze merrie krijgt een aanwijzing voor de modelverklaring. Dan 297, een evenredig gebouwde merrie met een voldoende romprichting. Ook een merrie die een fraaie voorhand heeft met een edelhoofd. Correcte bovenlijn, kruis iets hellend, maar wel een goede lengte erin. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ook ruim en laat ook een goede lichaamsgebruik, zodat lossigheid in de bovenlijn zien in de stap. De draf, daar toont ze ook een goede gedragenheid, goed gebruik van het achterbeen. Voor het mooie zou ze iets meer souplesse, dus iets meer lossigheid in de bovenlijn kunnen tonen, maar maakt wel een goede houding in de draf. Ook deze merrie krijgt een aanwijzing voor de modelverklaring. Ja, een 294, ook een merrie met een jeugdige opdruk. Zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn, maar staat goed in verhouding. Een sprekend hoofd met een goede halsvorm. Correcte bovenlijn, wel een voldoende kruisligging. Beenwerk heeft ook een goede kwaliteit, voldoende royale hoeven eronder. De stap, goede tact erin, maakt ook voldoende kracht in het achterbeen met een voldoende buiging erbij. De draf, daar zou ze iets meer gedragenheid kunnen tonen, maar laat wel een goede houding zien. Laat ook een krachtig achterbeengebruik zien. Ook deze merrie wijzen we aan voor de modelverklaring. Aan 296 zal een langgelijnde merrie die in de romprichting wat opwaartser kon zijn. Wat lichter in de hoofd-halsverbinding kon zijn. Wel een voldoende lange hals heeft. De bovenlijn die zou geslotener moeten zijn. Het kruis is wat hellend. Beenwerk zou ook iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. De stap voldoende ruim, maar zou wat meer kracht kunnen ontwikkelen. Iets meer buiging in het achterbeen. De draf is ook wel voldoende ruimte daarin. Maakt daarin ook wel een voldoende houding. En voor een aanwijzing zouden we graag een iets correcter exterieur willen zien. Dan 290. Een merrie die voldoende in verhouding staat. Iets langer voorbeen zou niet meer staan. In bouw daar zou ze iets meer rek kunnen hebben. Al voldoende sterke bovenlijn. Het kruis ook al fractiehellend.
Wel een goede kwaliteit in het beenwerk. De stap stapt voldoende ruim. Het zou daarbij wel iets meer taktvaster kunnen zijn. In draf daar zien we voldoende buiging in het achterbeen. Dat maakt ze ook wel voldoende houding. We zouden daarin wat meer in verbinding kunnen draven. Ook deze merrie vandaag geen aanwijzing voor de modelverklaring. En dan 291. Dat is ook wel verder wel een royale merrie die voldoende evenredig gebouwd is. Het zou ook wat opwaartser kunnen zijn in haar romprichting. Ook wat zwaar is in de hoofd-halsverbinding. De hals doet in zich heel wat zwaar aan. Verder al voldoende sterk in de bovenlijn. Het beenwerk zou we ook graag wat meer kwaliteit in willen zien. Wel voldoende royale hoeven eronder. Ja, zowel in stap als in draf had ze vandaag toch wel wat moeite om de juiste ritme, om de tak te vinden. Mede daarom vandaag geen aanwijzing voor de modelverklaring. Dank jullie wel. Dankjewel Manuel Gasseling voor je mooie bespreking van deze groep. 3 aanwijzingen voor de modelverklaring vanmiddag. En we gaan natuurlijk vol spanning afwachten hoe die hele procedure zich voltrekt vanmiddag. En of we weer nieuwe modellen kunnen inschrijven in de koningsklasse van ons stamboek, de modelmerries. Het hoogste exterieur predicaat wat we kennen in onze fokkerij voor wat betreft de merries. Nog 1 groep te gaan zo dadelijk hier in ring 1. De laatste groep, kroonmerries dus. 240 staat opgesteld in baan 2. Sienke Uteweren. Een stermerrie geboren op 20 maart 2021. De vader is Timen 503. De moeder is Ik ga hier wel even zitten. Nee, je staat al de hele tijd. Lang. Beenwerk heeft een goede hardheid. Fractie sabelbenig, ook ietsjes week gekoord. Vloeiende rechtgesteld naar voorbenen. De stap is hier krachtig en taktmatig. En de draf ook een goede ruimte. Kracht vanuit het achterbeen mocht er nog iets meer souplesse tonen. Maar deze wordt gepromoveerd. En voorlopig kroon. Nummer 241, een paard met een luxe uitstraling, mooi sprekend hoofdje erop, veel front, lange hals, ook correct gebouwd, lang gelijnd met een sterke bovenlijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook rechtgesteld. De stap heeft hij goede ruimte en takt, mocht daarbij iets meer kracht tonen. Ook in de draf maakt hij goede houding, lichtvoeting en opwaarts en voldoende krachtig. Ook dit paard wordt gepromoveerd en voorlopig kroon.
Dan hebben we nummer 243, een paard met een luxe opdruk, mooi edel hoofdje erop, ook voldoende verticale hals. En de bouw evenredig gebouwd. De totaliteit mocht hij misschien net iets meer langer gelijnd zijn, maar wel hij heeft een goede bovenlijn. Hard en droog beenwerk, royale hoeven, voldoende krekt in de voorbenen. De stap is taktmatig en voldoende ruim. Ook in een draf heeft hij goede ruimte, krachtig achterbeengebruik en opwaarts kan hij ook makkelijk schakelen. Ook dit paard wordt voorlopig kroon. Dan nummer 240. Paard dat rijk in terrastype staat. Royale voorhand heeft, ietsje zwaar in die hals is en ook wat lichter een hoofd-halsverbinding mocht. Wel een sprekend hoofd en de bouw lang gelijnd dus. Royale schouderpartij. Goede bovenlijn met een lang kruis. Beenwerk heeft ook goede hardheid. Voldoende krekt in de voorbeendenstand. De stap is ruim en taktmatig. Een draf heeft hij wel goede ruimte. Blijft een beetje op een voorhand. Mocht erbij ook iets meer souplesse tonen. Maar gezien zijn goede exterieur wordt deze ook voorlopig kroon. Triple A-status, geboren op 28 maart 2018. De vader is Alwin 469. De moeder Joukje van het Rijtveld, sterpreferent met een dubbel A. Fokkereigenaar A.M. Timmermans de Vries in Wijk en Aalburg. De combinatie Alwin 469 maal Dries 421. 301 Imme van Veldzicht. ...251 staat opgesteld in baan 2. Siemtje van Dulven, een ster A. Merrie, geboren op 29 april 2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Janneke van Dulven. Model preferent dubbel A Merrie van Tjalke. Fokkereigenaar WPH van Tilborg uit Wijk en Aalburg. Nummer 251 staat opgesteld voor de jury.
250 staat opgesteld in baan 2. Renske Doodsen R. Een ster dubbel A-merrie van Jurre. Moeders vader is Tjalle. Fokker-eigenaar R. Lichtenberg uit Hardenberg. Nummer 250 Renske Doodsen R. Een ster dubbel A-merrie geboren op 15 april 2021. De vader is Jurre en moeder is Doodsen W. Een stermerrie van Tjalle. Fokker-eigenaar R. Lichtenberg uit Hardenberg. Dan zullen ze besproken gaan worden en dan hebben we daarna even de tijd nodig om de ring om te bouwen. En zoals het er nu naar uitziet, begint het middagprogramma om 3 uur. Om 3 uur, we nemen even een kleine pauze. Om 3 uur gaan we verder met het middagprogramma. ...250, 249, 251 en 248.
De jury is eruit en ik geef het woord aan de heer Hellings. Ja, dankjewel. Laatste groep, 4 paarden terug. We beginnen met nummer 250. Een paard die goed in het rastype staat, royale voorhand heeft, iets fractie lang hoofd. En de bouw correct gebouwd dus, met een sterke bovenlijn, ook goede lengte in het kruis. Beenwerk correct gesteld, ook goede hardheid. De stap heeft een goede ruimte, is hij actief, goede tak erin. En draf maakt hij ook houding, lichtvoetig en een goede balans. Dit paard wordt gepromoveerd. En kroon. Dan gaan we verder met 249. Ook een paard met goede rastype, royale voorhand. Veel frontrentoon, ook een sprekend hoofd. En de bouw evenredig gebouwd. Ook voldoende lang gelijnd. Goede schouderpartij met ook goede kruisligging. Goede romprichting. Beenwerk is voldoende hardheid. Ietsjes grof. Wel recht. We gezien ook. Op kop geplaatst 298. Dat is een hele rassige merrie die veel behang heeft, lang gelijnd is. Een sprekend hoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn. Een royale hoeven eronder. Stap was ietsjes kort, achterbeen mocht misschien ietsjes verder doortreden, maar is wel takmatig en liet ook wel wat lossigheid zien. In draf daar zagen we een goede houding, opwaarts, krachtig gebruik van het achterbeen. Deze merrie nodigen we graag uit voor de modelverklaring. Dan nummer 300. Evenredig gebouwde merrie met een goede romprichting. Staat opwaarts gebouwd. Met een voldoende sprekend hoofd. Goede halsvorm. Wel een sterke bovenlijn. Een merrie die sterk in de verbindingen is. Ook een goede kruisligging heeft. Veel kwaliteit in het beenwerk laat zien. Fijn beenwerk. In de stap daar zien we een goede activiteit. Goed door het lichaam stappende merrie. Die ook een goede tak laat zien daarin. In draf zien we een goede ruimte in het voorwind. Draaft heel opwaarts met een goede houding. Ook deze merrie nodigen we graag uit voor de modelverklaring. Ja, dan 301. Ook een royaal gebouwde merrie. Ook deze merrie heeft een goede romprichting. Voldoende sprekend in het hoofd. Ook een sterke bovenlijn. Goede kruisligging. Voldoende kwaliteit in het beenwerk met royale hoeven. De stap is voldoende ruim. Laat ook een goede takt zien. In de draf, ook deze merrie draaft opwaarts. Het zou misschien iets meer souplesse kunnen laten zien in de bovenlijn, maar maakt daarin een goede houding. Deze merrie zien we graag terug en wijzen we aan voor de modelverklaring. Dan 299. Ook een merrie die goed in verhouding staat, voldoende lang gelijnd is, een sprekend hoofd heeft. Ook verder een correcte bovenlijn, veel lengte in het kruis. Ook een goede kwaliteit in het beenwerk. Stapt ruim en goede tak erin. In draf daar maakt ze veel houding, kan makkelijk schakelen, toont veel gedragenheid in de draf. Ook deze merrie zien we graag terug bij de modelverklaring. Nummer 302. Een merrie die op stand veel front heeft, ook lang gelijnd is. Voor het mooie misschien iets opwaarts gebouwd kan zijn, maar wel goed in verhouding staat. Een goede halsvorm, correcte bovenlijn. Kruis iets hellend, maar goede lengte. Ook een goede kwaliteit in het beenwerk met royale hoeven. De stap is heel resoluut. Stapt ruim en krachtig. In draf daar zien we een functionele draf die ook een goede gedragenheid toont. Ook deze merrie zien we graag terug bij de kroonverklaring of modelverklaring. Nummer 316, dat is ook een royale merrie. Met veel statuur, lang gelijnd, staat goed in verhouding. Een merrie die ook veel behang heeft, sprekend hoofd. Een correcte bovenlijn, ook een goed hard en fijn droog beenwerk eronder. De stap is voldoende ruim en krachtig. In draf dan maakt ze veel houding, draaft ook opwaarts en kan daarin ook schakelen. Ook graag deze merrie zien we terug bij de modelverklaring.
Ja, dan als laatste in deze rubriek nummer 303. Een merrie die heel veel rasuitstraling heeft, evenredig gebouwd is en veel behang toont. Een fraaie voorhand heeft, ook verder wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis is iets hellend, beenwerk voldoende kwaliteit, achterbeen is iets sabelbenig. De stap voldoende ruimte, ook wel actief, voldoende krachtig daarin. In draften zien we ook wel een voldoende gedragenheid, toont daarin ook balans. Helaas heeft deze merrie, hebben we geconstateerd dat ze toch een C-lijn heeft, dus we nodigen haar daardoor niet uit voor de modelverklaring. Wel een hele mooie kroonmerrie die verder op alle punten goed scoort. Dank jullie wel. Nou, een fantastisch resultaat bij deze laatste groep kroonmerries. 6 uitnodigingen voor de voorlopig modelverklaring later vanmiddag. Dat wordt een hele spannende aangelegenheid. En, we gaan het meemaken straks. En dan is dit het eerste deel van het keuren. In de rubrieken, we maken ons op voor het middagprogramma. Na een kleine pauze dan kan men de piste in gereedheid brengen voor het middagprogramma. En dan zien we u straks graag allemaal weer terug.